Johan en Janneke Jelies hebben hun drie oudste dochters, Jenny, Aida en Jantine, meegenomen naar hun nieuwe huis in het Spaanse Pinoso. Wat? Mega. Holy shit, kijk dan. Ze vinden het belangrijk dat de meiden het huis zien voordat ze er over 5 weken gaan wonen. Vind je het mooi? Ja. Heel mooi. Hier gaan we een paleisje van maken met elkaar, hè? Ja. Met z'n allen. Over de binnenruimte van het huis zijn de meiden erg enthousiast. En dan hebben ze Johans trots, de eigen vallei van zo'n 27.000 vierkante meter, nog niet eens gezien. Kijk daar. Het loopt tot aan de berg, hè? Ja. Je hebt je eigen vallei. Ja. Dat is toch gigantisch? Ja, ik heb het door. Ik kan er niet over uit dat je je eigen vallei hebt. Jij niet, wat vind je ervan? Holy shit! Ja, hier is een zwembad. Oh, best wel groot. Barbecue hier. Zo, hé. Hey, dit zwembad wordt voordat wij hier komen gereed gemaakt. Oh, echt? Ja. Top. Kunnen we direct in? Yes. Hé, hey, maar gewoon met 5 weken zitten wij hier, hè? Ja. Het huis was iets kleiner dan ik had verwacht, maar... Oh, dat... tegenovergestelde ja, vergeleken met alles eromheen is het echt top. Ja. Je wil ook niet groot wonen. Ons oude huis, dat was heel groot, is echt heel groot. En dat vind ik echt zo'n... Ik woon ja, liever mega klein. Je slaapt binnen, eet misschien soms binnen, doucht en dat is het. Ja, dat is het. De C. Wat er wel ook heel snel komt, toch een tweede wc. Want met 1 wc of met 11 wc, ja, dan wordt het met 3 wc. 3 wc's bij ons al te kort. Johan moet dus flink aan de klus en het blijft niet bij het maken van een nieuwe wc. Want het huis is met maar 2 slaapkamers inderdaad aan de kleine kant voor een gezin met 9 kinderen. Ik denk dat ik hier voor de garage 2 slaapkamers maak. 2 kleine slaapkamers. Oh, boven? En het is puur alleen voor het slapen. Want erin leven hoeven ze niet. Ja, dit kan ook constructueel, kan dit gewoon een... Kijk, een salamander. Zie je dat? Ja. Kijk, of een gekko. Ik ben benieuwd wat mijn vader allemaal van plan is. Want vader zegt, ik ga dit mooi maken, ik ga dit doen en dit doen. Ja, ik snap niet wat hij allemaal van plan is. Maar... Ik heb vaker mijn vader zijn projecten gezien en het ging allemaal goed. Deze overkapping wordt Julie's appartement. Hij wordt wel het dak, alles gaat weg. Toch nog best wel groot, hè? Ja, en dit wordt voor Harry. Kijk dan. Op deze hoogte boven het raam uit maak ik Harry zijn bed. Dan krijgt hij een trapje. Onder dat krijgt hij hier dan een zithoekje. Johan gaat het liefst direct aan de slag. Maar Janneke wil graag weten hoe het met de kleintjes in Nederland is. Zullen wij even het thuisfront bellen? Ja. Nichtje Jorina past op en haar broertje is er ook. Hola, kom eens thuis. Goed zo, Moedjen. Dag, lieve schatten. Zeg eens even. Joni, waar zijn wij? Weet je dat? Joni. Hallo. Oh, die lekkere. Oh, gij. Zo, dat heeft Johan weer mooi gefixt. Jenny neemt haar zusjes even mee voor een rondleiding. Kijk, dit is het huis. Wauw! Gaan we wonen jullie straks, hè? Ja, ik wil daar wonen. Ja. Dan gaan we nu naar jullie kamer. Hij is heel groot. Ja. Trappetje af. Kijk eens. Wauw! Voor regenboogbed. Kijk, daar is een zwembad. Hier gaan we. Heel mooi, Jenny. Jullie, kijk, hier heb je druiven. Echte druiven. Wat vind je ervan? Mooi! Ja. Top! Heel top! Je moeder gaat nu weer ophangen, goed? Doei! Doei, doei, toppers! Doei. Doeg! Heel plezier, dag! Doei! Doei! Nou. Rutos. Waar moeten we in ons? De familie Jelies heeft de croquettos achter de kiezer. En nu gaan ze een kijkje nemen op de plek waar een belangrijk deel van hun nieuwe Spaanse leven zal plaatsvinden, namelijk de lokale voetbalclub. Maar zie die maar eens te vinden. Ja, ik zou links eromheen. Ik weet niet of dat kan, hoor. Ik heb echt daar heb ik best wel een beetje een zwaar hoofd in, eigenlijk gezegd. Maar dit is wel wacht een even, hier links dat we dan de hoofdweg op gaan. Ik denk dat het allerbeste is. Gewoon nou buiten Pinoza wonen. Helemaal pakken we buiten om nou.
We zijn er nog langer niet. Hier is het. Dit is hem. Dit is hem. Gewoon maar rechtdoor. Rechtdoor. Ja? Ja, geloof me. We winnen er nou wel, dus we begonnen het wel goed. En dan door rechts die... Oh, ja. Goed zo, moeder. Ze zijn gearriveerd bij Pinosso CF, waar Aida, Albertine en ook Harry waarschijnlijk gaan spelen. Maar dan moet het wel net zo leuk zijn als VV Tollebeek. Kijk eens. Wat? Kijk eens hoe mooi. Kijk, dat is het embleem van Pinosso. Daar ga je voor knokken. Ik wist niet dat het zo mooi was, dat het zo groot was. Een voetbalveld. Ook zo serieus. Hé, hey, kom, we gaan ons even voorstellen. Kom. Hola, buenos días. How are you? Eh? I'm good, good, good. Muy bien. Muy bien. Ja. Maar, mi hijas. Ah, vale. Hola, ¿qué tal? Buenas, buenos días. Muy bien. Todo. Sí, todos los equipos. Mi hija es futbolista. Futbolista. Sí. Ah, vale. Pues hay un equipo femenino también. Un equipo de chicas. También hay. Ah, ya. Sí. Uno team. Un equipo sí. Ya lo tengo. Uno cinco año. Sí. ¿Está posible? Claro, sí. Ah. A ver, sí. ¿Ya habéis visto los campos esto? Yo no he entendido. Ah, vale, ahora los vamos a ver. Vamos a ver más cosas. Ja, kom maar door met die grasmat. Al hoeft de voorzitter Aida niet meer te overtuigen. Ik vind het echt heel cool. Ik ben echt blij dat ik ook hier echt op voetbal kan. Ik zie ons hier elke zaterdagochtend voetballen. En dan komt mijn vader en moeder. Komen dan kijken met mijn zusjes en zo. En daarna gaan we naar de markt toe. Ja, dat zie ik wel voor me. Este es césped artificial. Sí, sí, sí. Finalizó la semana pasada la temporada. Y ahora la semana que viene, a mediados de agosto, empieza. Yo no he entendido. A ver. Finito. Ya. 20 juni. Ik versta er niks van. Ik lachte maar een beetje mee. Ik sta er niks van. Maar niet uit. Drie maanden, dan praat je hier alles mee. Dat hoop ik. Dan praat je ons voorbij, mij vooral. Gusta las instalaciones? Oké, el fútbol. Sí, sí. Mucho, mucho, mucho. Sí, sí. ¿Vale? Vale, todo. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Muy bien. Gracias. Gracias. Thank you. Ik heb zoveel vertrouwen in Aida dat ik denk dat als Aida hier gaat spelen, dat ze denken van we hebben een goede ander. En ons Harry ook. Leuk hè? Hey. Vond je mooi? Vond je mooi? Ja. Ja hè? De dagen in Pinosso zitten er bijna op. Morgen vertrekken ze weer naar Tollebeek. Johan en Janneke zijn heel blij dat ze deze reis met hun dochters hebben gemaakt. Wat vond je het leukst om te zien? Een voetbalveld. Dat was het leukst. En het dorp, het stadje vond ik heel leuk. Het huis dan? Het huis ook, ja. Oh. Ja, maar het stadje, daar ga je... Ja, maar dit leeft. Ja, het huis, daar slaap je. En de stad, daar leef je. Ja, dus dat is huis, zo lieverd. Al zou het twee palen zijn met een dakrol, dan boeit me eigenlijk ook niet. Ik hou van jou met maar je moet geslapen. Wat vond jij het leukst? Ja, het huis. Hè? Ik vond het huis het huis het leukst? Ja. Ik ben niet zo gauw zenuwachtig, maar ik was echt zenuwachtig voor de reacties van mijn dochters. Dit maakt me zo trots ook op deze dames. Het maakt me echt trots. Dat het ons niks uitmaakt eigenlijk. Nee, nou, maar jullie stappen over problemen heen. Dat hebben we echt van jou. Nou, dat hoop ik, ja. Dat, nou, misschien jou. Ook wel van je moeder, hoor. Ik wil echt een dikke knuffel voor jullie allemaal. Echt. Hey, we nail this.